Ja, jouw kleinzoon moet dit toch wel kennen, of niet? Ja, hij heeft een paar. Lightning McQueen. Bliksem. De laatste had ik een Hot Wheels, gisteren toevallig. Le Semming. Geweldig. Ja. Nooit geweten dat Bliksem ook een plekje in Limburg had. Maar dan moeten we wel even die mensen zien te vinden worden. Want dat huurt bij dit huis, denk ik. Hè? Dit is niet de voordeur. Oké. Kunst. Vind ik dan weer een grappige combinatie met Bliksem, hè? Dat is lekker. Oh, wacht, er staat nog iets Amerikaans. California. Hallo. Goedemiddag. Hi. Bent u toevallig de eigenaar van Bliksem? Yes. Heb jij een hand in dit? No. Oké. Hi, Hi. ik ben Bas. Hi Bas. Alex. Alex, Ja. ben je Nederlands, Amerikaans? Ik ben Engels, maar ik spreek wel Nederlands. Oké. Ik heb, dat gaat... Kijk joh. Hoi. Hoe kom je erbij om je auto zo vorm te geven? Via mijn zoon. Hij was toen 4 en hij vond Bliksem McQueen superleuk. Ja, ik ook. En you only live once, dus hebben we een Bliksem van gemaakt. Fantastisch. Ja. Ja, die is wel leuk, ja. Maar jij loopt natuurlijk overal tegen mensen aan Ja. die tegen jou beginnen over Bliksem en Lightning. En... Ja, maar dat is toch leuk. Ja, dit is fantastisch. Ja. Ben je zelf ook een beetje fan van de film? Een beetje. Ja. Klein beetje. Hoe oud is je zoon nu? Hij is nu, hij is 7 dit jaar, dus hij is nu 6. En hij vindt het nog steeds leuk? Nee. Eigenlijk niet, nee. Nee, hij heeft autisme en een paar andere dingen. Dus hij was voor een moment heel erg geobsesseerd met Bliksem McQueen. Ja. Ze hebben het wel gedaan, maar dan, ja, half een jaar later is het niet meer. Maar je hebt hem wel zo gelaten. Ja, ja. Ja, dat was niet gratis, omdat, dus hij won. Dus ja, hij is nu 3,5 jaar zo. Maar hij vindt het ook, ja, hij vindt het ook leuk, natuurlijk. Ga je ook wel eens met de auto naar bijeenkomsten, car-meetings? Af en toe, af en toe. En ik probeer een paar keer per jaar voor een stichting te rijden. Zieke kinderen, soms voor het ziekenhuis of er is een stichting in het noorden, Dag met een Lach. Ik heb heel vaak met hun samen gereden. Oh, wat goed. Ja, en dan komt er een kindjes bij je in de auto zitten en je maakt een mooi ritje op een circuit of op het openbare weg. Dus Ja. ja, dat is wel leuk, ja. Ja. Ja, En, is die ook van jou? ja die is ook een slechte financial beslissing. Ja, ja, die is ook van mij. Ja, ja. Oh, je bent wel goed in zelfreflectie ook, of niet? Vraag het aan mijn vrouw. Oh, die liep hier net even. Ja, ze is al meteen weg, ja. Oké, maar werk je thuis of hebben we gewoon mazzel dat je toevallig thuis bent? Mazel, ja, ik heb ploegendienst. Ah. Ik ben vandaag toevallig vrij. Maar ik werk vaak in het weekend. En, Oké. Ik draai me even om naar die slechte financiële beslissing. Hè? Ja. Een Silverado. ja. Heb je iets bijzonders met Amerikaanse auto's? Ja, eigenlijk wel. Ik weet niet waarom. Oh, je weet niet waarom? Nee, het is gewoon vanaf het begin. Ik vind het gewoon leuk. En ik vind het wel leuk om iets anders te hebben, die niet normaal is, zeg maar. Snap ik. Ja, Snap ik je heel ziet- goed. Je ziet hem niet dagelijks. Nee. Je ziet de Bliksem McQueen niet dagelijks. Dus, Nee. ik wissel redelijk vaak van auto's. Maar die is ook een leuke, ja. Oldtimer. Ben je een beetje handig met sleutelen? Redelijk. Oké. Ik weet wel wat de grenzen zijn, zeg maar. Dus als het te ingewikkeld is, doe ik het niet, maar redelijk, ja. Je spreekt enorm goed Nederlands. Oh, Hoe lang ben je al hier? 15 jaar. Kinderen zijn Nederlands natuurlijk, mijn vrouw is Nederlands. Dus het is gevaarlijk als je geen Nederlands kunt praten met je gezin. Klopt. Dus, Maar hoe ben je hier verzeild geraakt? ik werk bij de vliegveld, voor Eurocontrol. Ah, Dus ik heb afgestudeerd in Engeland en er was hier
ja, er was hier een mogelijkheid zeg maar, om te verhuizen en die opleiding te doen bij Eurocontrol. Dus ik heb dat gedaan, Oké. 15 jaar geleden. Ja. Ja. Hoe je naar de auto toe? Kan dat? Ja, zeker. Ga je dan buitenom mee of ga je Ik loop met je mee, doe even een paar schoenen aan, ik pak de sleutels. Nee, want ja, als ik bliksem zie, Ja. dan denk ik bijvoorbeeld aan vakanties met de kinderen op de achterbank en weet je wel, van die videoschermpjes. Ja, en dan was Kaars was natuurlijk, die kwam dan een paar keer voorbij, ja. Maar dat krijg je met deze, dat is echt een persoon, het is niet snel natuurlijk, het is hartstikke langzaam die auto, maar die rijdt wel heerlijk. Het maakt een leuke geluidje en je gewoon, ja, Rij je, langzaam door de straten rijden met dit ding, bijvoorbeeld alsof je op vakantie bent. rij je dan liever in deze? Afhankelijk van de dag, zeg maar. Ik heb hem vandaag gebruikt, maar die heeft ook, ik heb 5 kinderen. We zijn een samengesteld gezin. Ja, Eén ding nog. Ja. Want ik zie, waarom staat er nou in godsnaam Reagan en Bush 84? Ja, die auto is van 86. Ja. Is gewoon, ik heb het stukje gezien. Het past gewoon bij de leeftijd van de auto. Oh, die zat er nog niet op? Nee. Maar ik die heb vond het jij gedaan. wel grappig om hem Ja. een beetje... Ja, het is van de jaren 80. Gewoon een leuke stukkertje. Ja, leuk. Ik hou wel van jouw gevoel voor humor. Niet iedereen. Wil je daar nog iets over zeggen? Nee. Nee? Oké. Je had wel mazzel waar hij vandaag in de oprit stond. Ken je het programma trouwens? Nee, Nee? nee Oh. dat niet. Nou, wij maken een programma dat is gebaseerd op toevallig rondrijden. Ja, En ik kom er wel iets tegen. Dan. als je een trigger ziet, ja. En dit is toch wel echt een. Hij is meestal in de garage als hij niet in gebruik is. Dus, My god, man. ik ga wel redelijk veel herrie maken als ik hem staat. Staat de naam ook aan die kant, Ben? Ja? Dus ja, die is alles is aangepast op de auto. Het zijn hier 780 pk. 780 pk. Ja. En 5 liter. is een 5 liter blok en die heeft een 2,3 liter supercharger bovenop. Dat is eigenlijk 7,3 liter. Dat is de ijzerboer. Oh, ik dacht al. Dus ja, hij is vrij bijzonder. Er zijn niet heel veel in Nederland. Er rijdt wel een paar rond met zo'n opgebouwde motor. Maar niet heel veel. Kun je die dan ook zo samengesteld kopen? Of moet daar nog een bedrijf overheen gaan? In Amerika wel. Maar ik heb hem allemaal hier laten doen. In de loop der jaren. Maar alles is aangepast. Die onderstel is aangepast. Versnellingsbak, uitlaat, motor, interieur, noem maar wat. Het is een hobby. Ja, ja. Oh ja, en hobby's mogen geld kosten, hè? Klopt. Dat klopt. Ja. Ja. Goedendag. Ja, moet je ook niet zwaaien. Hé, hey, en is dit ook jouw idee geweest? Ja, die was niet altijd een bliksem natuurlijk. Dus dat is wat ouder. De auto is eigenlijk donkergrijs. Dus die was jaren geleden een beetje een mine, zeg maar. Maar ik vond het wel zonde om die weg te gooien, dus ze blijven erin. En weet je, ik denk volgend jaar wordt die weer iets anders. Geen bliksem meer. Oké, dan is die 4 of 4,5 jaar zo Ja. geweest. Ja, precies. Maar je ziet ook, het is een folie natuurlijk. Het is een wrap. Ja, en hier en daar heeft hij nu wel zijn plekjes. Ik rijd de auto in de zomer, bijna dagelijks. Ik heb heel veel kilometers nu opgetellen. Ik heb 155.000 kilometer geloof ik. Dus hij heeft ja, de scheenslag en die gebruikssporen, noem maar wat. Maar die is ook een dagelijkse auto. Dus,
Nou mag een hobby geld kosten, maar op het moment met de huidige benzineprijzen. Ja. Ik heb gisteren 2,65 euro betaald. Je moet op 98 rijden met deze. Oh, Dus ja, dat is een dure grap, ja. Maar oké, hoe groot is de tank? 60 liter. Oké. Niet heel groot. De oude Chevy, dat heeft maar 100 liter. Maar die rijdt ook nu op LPG. Dat is een stukje groter. Weet je wat? Zet hem maar even uit. Wij willen niet... Wij willen niet op ons geweten hebben dat je vrouw dadelijk zegt van...